Hey, hey, hey schat, blij om jou te zien. Hey dus, mita contento pa mirabo. Zullen we naar binnen gaan, nos tabampa den. Goedenavond, mogen we een tafel voor twee? Bonochi nos por año, un mes dos. Wat willen jullie drinken? Kiko bosso que baby. Een biertje voor mij en voor jou. Servus pa mi, iabo. Mag ik een glas wijntje? Alsjeblieft, mi por een glas di biña, por favor. Bro, salut. Je ziet er goed uit, boa queda bon. Je ruikt lekker, bota ole douche, jij hebt echt iets speciaals. Botin alcohol speciaal, hoe was je dag vandaag? Combo dia bij jou, ik voel me op mijn gemak bij jou. Mita, senti mi mes como dokubo. Je hebt een mooie lach, botin un sonrisa bonita. Je ogen zijn prachtig, bowo nanta bonita. Ik wil je een keer geven, mi que doe na bon soentje. Je maakt me nerveus, bota así mi nervioso. Geniet van je eten, het is fruta die boku minda. Ontzettend bedankt, masha dankie, ik betaal de rekening. Mita paga je cuenta, ik laat de goede voor je achter. Mita laga un bon tip, nog een fijne avond, pasa un feliz anoche. Havana, Manila, Manila, Havana, Manila.